Het Oktoberfest Venray was weer een succes. Afgelopen weekend bezochten ruim 1400 mensen de feesttent op het Anna-terrein in Venray. Ja, het is heel goed verlopen. Vrijdag was het wat drukker dan zaterdag, maar alles bij elkaar zijn we wel tevreden. En de sfeer was in ieder geval allebei de dagen heel erg goed. Ondanks de vele feesten en andere activiteiten in de regio, hebben de klokkenluider en de uitmaak toch weer een mooie 6e editie van het Oktoberfest gedraaid. Met enkele hoogtepunten. Nou, sowieso de optredens van de bands, de Rosenthaler en zaterdag de Powerhozen, waar iedereen laaiend enthousiast over waren. De partykreiner op zaterdag was leuk. En natuurlijk Gert Jansen, die moest beide avonden toch een keer terugkomen, want ja, de plaatselijke held die werd ondersteund. 6 jaar geleden begon het Venrayse Oktoberfest. Toen kwam lang niet iedereen in passende kleding. Maar dat is in de loop der jaren wel veranderd. Ja, dat wordt steeds meer. Toen we begonnen was het maar 20% en nu is het andersom. Als je niet verkleed bent, dan val je op. Volgend jaar wordt het Oktoberfest Venray weer gehouden. De locatie is echter nog niet bekend. Het Anna-terrein heeft een nieuwe eigenaar en dus moet het Oktoberfest op zoek naar een andere plek. Zeker is dat ook dan weer veel bezoekers van nu volgend jaar van de partij zijn. Ze komen niet alleen uit Venray. Nou, er komen wel wat grotere groepen uit de regio. Er was zaterdag een groep van 60 man uit Lid bij Nijmegen en uit Lottem waren een man of 30 met een bus. En in totaal komen er toch een paar honderd van buiten Venray. De reacties van het publiek waren ook dit jaar weer lovend. Ja, enthousiast. Wanneer weer? Volgend jaar. Zet vast in de agenda. En de mooiste complimenten zijn altijd dat mensen zeggen dat ze er weer een tijdje tegenaan kunnen. Dat zijn de mooiste complimenten.